Ik ben Derek Otten en ik kom uit Rotterdam. Ik ben begonnen met schrijven omdat ik dat leuk vond om te doen. Ik ben door mijn vader en moeder en opa een beetje opgevoed met Toon Hermans en Herman Vinkers. Later kwam mijn neef met cassettebandjes van Toepak en zo. Ergens daartussenin is mijn uh, liefde voor taal begonnen. En ik heb altijd geschreven omdat ik heel erg stotterde. Dus niet kon spreken, echt op die manier zoals ik het wilde. Waar zal ik beginnen? Of beter nog, wanneer? Een harde knal, een hels geluid. Of hemels, religie weet het al lang al. De wetenschap is er niet uit. Ik was er voor alles en belangrijker iedereen. Ik discrimineer niet, ik geld algemeen. Al ver voor jij kon lopen, deed ik dat al voor jou. En al ver voor jij ter wereld kwam, bleek ik iedereen ontrouw. Je bent als miljarden anderen, ik zag er al vele treuren. Ik zag alles gebeuren als stille getuigen. Ik zag grote volkeren vechten en vallen, maar tussendoor juichen. Manschappen, veldslagen, genocide. Van het Sumerisch tot het Elamitisch en hieroglyphen. Van het eerste leven tot het interbellum. Gestolen grondgebieden vertellen mijn verhalen na. Men liet ladingen letters weg en loog wat kaarten bij elkaar. Van armoede tot ziekte kwam er van alles voorbij: verkrachte continenten, slavernij, mensen, inferieur op basis van hun buitenste. Ik ben geen zwartkijker, maar hoe superieur ik wit zichzelf zag maken, is het andere uiterste. Stenen tegen tanks, uitbuiting en onderdrukking, Ik zag vrede telkens een mislukking worden. Dictaturen, loze discussies en propaganda op weg naar een nieuwe orde. Ik zag ze mij pogen te veranderen in een systeem van controle. Ik zag ze daadwerkelijk denken vooruit te komen, maar ze stiekem in cirkels hollen. Ik zag ze krassen in natuurwetten en daarna de wonden stelpen. Ik zag ze vliegen naar de ruimte, maar niet de vluchtelingen helpen. Ik zag wapenhandel winnen en kinderhanden werken. Zie ze jouw vrijheid beschermen door je vrijheden te beperken. Vele lentes liepen op niets uit, zomer en herfst raakten kwijt. Menig lente werd zomaar winter, als in wie winter? Tijd. VPRO Poëzie draait helemaal om Nederlandse en internationale poëzie. Je vindt niet alleen interviews en portretten van dichters, maar iedere week lichten we ook een ander gedicht uit. Maak kennis met dichters en de mooiste poëzie en vergeet je niet te abonneren om geen enkele video te missen.